Anke en ik hebben zo even goed nagedacht van ja, de verkiezingen toch belangrijk, verkiezingen en Bart Wever en al, heel belangrijk, en Darmont en Stefan de Klerk. Ja, maar er gebeurt heel wat, hè. Ja, maar wie zouden we nu eigenlijk eens bellen? Welke toppoliticus zou het programma nu eigenlijk openen? En we hebben het gevonden, we wisten het. Ja, tuurlijk. Er is maar één man die we kunnen bellen. Nou, onze Frank Viel en Hup, ja. En het was hij. Er is geen twijfel, we hebben er niet lang over twijfeld. Nee. Luister nog eens naar dit. Je hebt het allemaal... toch eens nog eens naar dit. Zit die plaat af? In vredesnaam zit die plaat af? Allee, wat is er rechtstreeks in nieuws? Kom aan, jongens. Welke idioot. Dames en heren, de man die gisteren live in het nieuws de speech van Bart de Wever saboteerde. De man die de plot niet wou afzetten, ondanks de verwensingen van de grote leider zelf. Ho. Wereldberoemd geworden als de idioot. Geluidstechnicus en DJ Nathan. Yay! Dag Nathan, goedemiddag. Goedemiddag. Zeg, jij was het, hè? Ik was het. Ik heb teken gekregen om het nummertje te starten voor Bart de Wever. En iemand van de NVA gaf mij dat teken. En ik bleef wachten op het feit dat zij mij zouden zeggen wanneer dat de muziek uit mocht. En wanneer dat Bart de Wever ging tegen mij spreken. Maar het zicht was volledig geblokt door journalisten. Dus wij konden niks zien. En dus bleven we een beetje afwachten. Ja. En was je dan geschrokken dat hij zo kwaad was? Of was hij eigenlijk wel kwaad op jou? Ik denk niet dat hij zich per se naar mij richtte met die uitspraak idioot. Maar op die moment hebben wij dat ook niet gehoord in de zaal. Dus, voilà. En had je zelf de plaat gekozen van Happiness? Nee, die hebben ze mij aangeleverd en gevraagd van deze op te leggen. Oké, vandaar. Ja, van de NVA zelf eigenlijk, ja. En wat is jouw job? Ben jij DJ of wat doe je precies? Ik ben geluidstechnicus. Oké, goed. Oké. En je moest maar één plaatje draaien die avond dan, eigenlijk? Ja, ik moest eigenlijk gewoon dat nummertje starten voor Bart de Wever. Oké. En heb je dan daarna nog op televisie gezien wat er dan gebeurd is eigenlijk, of niet? Nee, ik heb nu wat filmpjes gezien op YouTube van wat er gebeurd is. Maar verder heb ik me niet echt bezig gehouden met wat er gebeurt. En was je geschrokken dan toen je het zag op tv? Nee, niet direct. Ja, ik kan wel verstaan dat hij in een moment van stress dat hij daar een uitspraak doet. Alleen misschien niet direct zoals dat wel, niet op mij bedoeld in elk geval. Maar het was wel op jou bedoeld, Nathan, je klinkt zo helemaal zo van, ik heb nu veel mee te maken. Maar jij bent nationaal nieuws, hè, vriend. Maar echt waar, dat is echt ongelooflijk, hè. Je bent wereldberoemd, hè. Weet je dat? Ja, maar ik kreeg maar ook het teken van iemand van de regisseur van NVA om dat nummer te starten en te stoppen. En dat is gewoon mijn job. Meer heb ik dan niet Ja, maar ik weet, Nathan, ik begrijp dat je met je voetjes op de grond wil blijven. Ja. Maar je bent een ster. Ja, ik denk ook, als mensen jou nu kunnen boeken om om Happiness te komen draaien op 5, je kan echt keiveel geld vragen daarvoor. Echt waar, man. Dat is zoals Tom Waas met Dos Cervezas, hè. Je moet dat echt uitbuiten, Nathan. Echt waar, je bent beroemd. Het probleem is dat ik geen DJ ben, natuurlijk. Nee, maar niemand weet dat. Tom Waas is ook geen zanger, hè. En die had maar één liedje en jij hebt dan ook maar één plaatje. Nee, maar goed dat je... ik snap wel dat je een beetje bescheiden wil. Zeg, Nathan, we zien jou trouwens vanavond nog in voor de show, ook geloof ik. Hè? Ze zijn komen filmen bij jou, dacht ik. Ja, absoluut. Goed, ja, allee. Heeft Bart de Wever eigenlijk nog iets gezegd daarna, na die speech, of niet? Nee, Bart Wever heeft tegen mij niks niet gezegd. En mensen van de NVA hebben gewoon gezegd, alleen toen dat begon te leven op Facebook, van het trekt er niks van aan. Nee, tuurlijk. Ja. Dat is ook waar, hè. Daar moet er niks van aantrekken. Maar het is wel een topmoment toch wel, hè. Echt waar. En een anekdote die nog 60 jaar kan meegaan, hè. Ja, hè. Allee. Ja. Hij beseft het nog niet, hè? Nee, denk het ook. Ja. Dag Nathan. Bedankt voor het telefoontje. En heel veel succes in je verdere carrière als geluidstechnicus, oké? Ja, dank u wel. Bedankt om te bellen. Dag, salut. Q is good for you.